De keuken is mijn plek, ik sta er vaak de hele dag met duizenden recepten en speculaas beslag. Toch is het moeilijk kiezen, er is zoveel suikergoed. Wat zal ik nou toch maken? Zeg maar wat ik moet. En als we klaar zijn gaan we met z'n allen zingen. Ja, chocola, la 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 la. En pepernoten. Hier en daar misschien een stukje marsepein. Of speculaties van die hele grote. Terwijl de pakjes pieten springen in het rond. Maak ik hier alle snoepjes die verdwijnen in je mond. Dus vang maar snel wat lekkers als je kan. Want pieten strooien alles rond naar Jan en allemaal. De zak van Sinterklaas zit boordevol cadeautjes, maar zeker ook met lekkers als taai en pepernootjes. Het blijft steeds een verrassing wat er in mijn oven staat. De keuken is voor mij mijn leven en het mooiste dat bestaat. Als we klaar zijn, ik weet niet of jullie het nu kennen, maar gaan we weer. 3, 2, chocola, la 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 la. En pepernoten. Hier en daar misschien een stukje marsepein. Of speculaties van die hele grote. Terwijl de pakjes pieten springen in het rond. Maak ik hier alle snoepjes die verdwijnen in je mond. Dus vang maar snel wat lekkers als je kan. Want pieten strooien alles rond naar Jan en allemaal. Misschien moet ik een keer gewoon wat nieuws proberen. Broccoli, worteltjes, appeltjes of peren. Wat zeg ik nou, wat doe ik dom? Dat ga ik echt niet doen. Er hoort gewoon wat lekkers in elke lege schoen. En waar hebben we zin in? Ja, chocola, la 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 la. En pepernoten. Hier en daar misschien een stukje marsepein. Of speculaties van die hele grote. Terwijl de pakjes pieten springen in het rond. Maak ik hier alle snoepjes die verdwijnen in je mond. Dus vang maar snel wat lekkers als je kan. Want pieten strooien alles rond naar Jan en allemaal. Dus vang maar snel wat lekkers als je kan. Want pieten strooien alles rond naar Jan.